zo schattig. Jesse, hark. Oh, dat is een geit. En daar is er. En zo van 4 is van nou, niks los. Maar als je dichterbij komt, dan is het om te goel. Het lijkt wel een slagveld. Nou, dit is dus al hier omkamer, al hier vochtigen en helemaal verskimmelen en raar. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Wie wil lekker boeten? Even een kuierke. Aan even de beestjes doen, een bakje koffie, zo starten we dus daar wat op. Voor de rest doet op de planning wat in de hoes dwaande, boordskipjes, dat soort van dingen. Lekker met eerder een piel. Dit is hetzelfde als uur. Dat is net hetzelfde, dat is net uw schat. Lijkt het er wel een beetje op, daar zat wat meer wiet. Hoi poes. En maak je me eens even zien wat Ildo. Die Ildo is mooi beskelten, maar wat zit er achterin? Och heen, Pieter. Pieter is mij. Hamster Pieter is mij aan toer. Juster wie geur bij mij, Joert Pieter, hè? Ietsje om en om. Nou, wij zullen even richting de theatertuin, beestjes doen. En dan aan eerst maar even een bakje koffie. Ik zou zeggen, vier net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Nou, maar meer aan maar ergens parkeren. Want door het skelpenpaardje rijden wel niet zo goed, denk ik. Denk je wel? Nee. Rit in parkeerplak? Ja. Zo. Oh, ja, bom is hoog. Plons is water. Nou, zullen we zien hoe bij de geitjes en de knietjes gaat. Ingrid de beste band in je buurt, hè? Dat was net bij de geitjes, nee, want wat die de bok? Die bokt een beetje naar die daar, hè? Daarom heb ik een bok. Maar bij mij doet het net, maar bij Ildo, nou... Ik zeg, maak maar net. Zet ik wat op één gichten. Dus... Oh, met hampje en mij net. Wat ik die knietjes en de geitjes zeker even zien. Zullen we hem tillen? Oh, zo wibbelt er zo heen. Hij slipt al. Hij heeft gezegd, krijg het lekker koest onder. Ik zie hem net in. Hij heeft hem helemaal verstopt. Oh, daar is het. Zo, wordt een mooi tam, jong. Elke dag mooi mee ompielen. Zulke pietjes zie je rechtjes. Zie rechtjes. En als je jonge rijthintjes. Ach shit, hebben we dat nou correct mist? Heel zachtjes. Zie je net tussen de rijden. Kom gauw. Hele lietse zwarte rijthintjes. Jesse, hark. Ik kan net zo goed zien, hè? Hoe schande. Oh, zo schattig. Hé, hey, Piekies, kom zo bij hem, ja? Ja, zo wel, maar... Ik denk dat ze een overstapje hebben. Ze gaan u zeggen, ja, thanks nou. Oh, dat is een guide. Ach, wat schattig. Wie echt zal iets hier nou? Zulke iets rijthintjes. Hé, jongens. Hebben ze niet wat? Nou joh, alweer weer jong vee, dat is toch mooi? Hallo, vrouwje en heer. Wil je mij wat hebben van me? Kom maar mooi. Oh, waar is Pieter nou? Zullen we ja, die pakken we aan. Kom, pakken we Pieter aan. Mag ik Pieter pakken? Pieter zit op stjentjes, denk ik. Die weer met de rijden in de weer, hè? Pieter, wat best. Ja, ik ga hem. Hé, Pieter leven. Samen met de rijden in de weer. Als hij het zeil van ik ben de jonge rijtintjes, maar ik ga ze zullen. Ze ben er echt. Zo schattig. Kom. Maar. Zo. Hoi. Hé, ik zie niet wat. Ja? Ja? Nou, dan krijg je maar wat. Je Mek? Hallo. Zullen we de piekjes doen? Oh, lekker. Dit is van de knietjes. Zullen we dit erin smitten? Nou, wat heer. Alsjeblieft, jongens. Lekker eten. Keuteltjes, liet je wat drapjes heen. Ben je een drapjes, hè? Of wat? Zo, klaar. Alles over de kleren, jullie. Hier ruzie onder het vechtje, hè? Apenkappies. Liefde. Lekker eten, schatjes. Lekker eten. Ik wil je aan. Ja, joh, ze naar uit. Kom maar. Nou, en ik zie ook nog al je verf op een voet. Nou, ik ga hier net een brul af, dus met al even met de terpentine onder in de weer.
Doei, tikkies. Ja, jongen, als je prutte beesten gaat, ga ik een prutte keutels, hè? Toch? Dat beesten het niet had. Die verzand bedoelt. Ja. Zo kennen, ja. Of de eindjes. Wie ga je verzanden, eindjes, rijden en van alles en nog wat, hè? Maar ik vind de zand spannend. Je vindt de verzand een beetje spannend. Wat doet hij altijd op het ruut? Hey, beetje skof, wat doet hij er altijd? Maar de snavel zit tik, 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 hè? Ja. Ja. Zit er heel bij de snavel, zo tik, tik, tik. Dan zit er zijn eigen weerspiegeling, denk ik. Nou, Het is een hen. een hen? Nee, verzand is geen hen. Liek het er wel een beetje op, hè? Een hele verzand. Een hennenverzand. Nou, ik reken je goed. Hey, ik doe even een bakje koffie. Om het zak. Dit is gezellig, Pieter. Net doet naaien, hè? Want je vinden we die nooit weg. Hallo. Hallo. Dat is er echt voor, ja. Nou, dus maar weer eens in kooi. Ik kan er een koesje doen. Ja, dat is hier uit een model. Ik denk dat ik koester word. Ja. Net zo leuk. Zo, dat is een teeg. Dus hier uit een model. Ik kan er lekker in zitten. Zit er zijn halsje op. Ik kan er een lekker koesen. Lekker koesen, Pieter. Jawel, ja. Wat een feest. Komt u maar. Houd denk erom. Aan Pieter waren ziek. Nou jongens, de planmiddel weer wat wijzigen. U schijt vregen of wie de boord... Oeh, daar heb ik een beest in het hier, dacht ik. Nou leidt je maar, jongen. Ik heb een lang boord in het hier. U schijt vregen of wie de boord een beetje vervaren wordt, want dan kan je er goed omheen poetsen. Wie gaan in de boord? Yes! Yes! Bootje vervaren. De hele boot is op een kop. Hier weer wat omkraam van de winter. Kop. Ja, alles zit er... Ik hoop net dat er op een kop is. Hij kan Ah ja, suk. Zuster wat met trouwd werd. Maar hier weer van de winter wat omkwam van binnen en van boeten. Dus we binnen met u schijt en mem en Niels en Chip en Jelke en ik. We hebben hem helemaal ontstrippen. Dus alles eruit. Het is nou Ingrid de chaos, maar alles wordt naaien. Alle beklaaiing, alle matrassen, alle kussens, alle verfwerk, al het houtwerk. Dus ja, het maakt eerst op zijn minst. Maar als je nou anders koud eronder en we zijn, we gaan hem gewoon helemaal opkalevateren. Dus nou maar er even naar de kant werd we er mooi omheen poetsen kunnen. En dan gaan we hem even vervaren. Leuk klusje, maar dit mooi waar. Komt u maar. Mag je trouwen? Oei. maar weer vast. Hé joh, dat won net. Fariseer, sturen. Ja. Oh, die is toch heid hinnen. Die kant op. Wees Pieter maar even in zijn hak, maar kan je even naar rust komen? Is er in een eigen hakje bij Gurbe? Hallo. Kom maar, bij best. Zo. Tot leeuwak, tot azen. Maar ik moet nog even groepen. Was aaien maar even. Kist er nog bij? Oh, ik wil liefst een hakje. Nee, lijkt me mooi steen. Oh. Aaien maar. Zet me door, jongen. Ik wil... Nee, aaien, ik wil voort. Ik wil groepen. Kroepen. Nog hier een kroepie. Doe. Je zegt zacht. Die is lekker zacht, is er, hè? Doei, doei. Doei spatje. Doei slaatje. En we binnenin. Jennewoord. Zwemvest, jongen. En dan op naar de boot. En we hadden de buggy maar even mee, want we moeten het stukje weer waarom rennen. Nou, dus voor uurs is dat wat het was, maar voor eerder werd het wel wat vier. Dus de buggy maar even mee. Ja, daar hebben we. Met het zwarte dakje, hè? Achterin. Net vallen. Ja, helemaal achterin. Mooi spul. Opdrukkertje. En daar is er. En zo van 4 is van nou, niks los. Maar als je dichterbij komt, dan is het om te goelen. Om te janken is het. Zo is van de boetenkant. Dat is wel best kind, maar van binnen is er wel een beetje echt omkomen. Dus wel heel spietig, Jelke, hè? Ja. Maar we zullen weer op kalevateren. Wie doet best even en dat komt altijd weer clear. Ga je aan, ik eer van je werk. Dit is hem, ja. Dit is hem. Motorkazon. Nou, dan zet je maar aan even een blikje binnen litten. Daar wil je net heel groot van. We halen het vlierbedekking eruit halen dus. En alle kessen en al het houtwerk. En
Alles moet opnieuw beklaaid worden, nee, kersen en matrassen. Dus schrik net. Het lijkt wel een slagveld. Het lijkt wel een slagveld, ja. Zijn we binnen, Janila? 2 liter? Ja. Goed beet horen. Ja. Rennen maar in. Nou ja, je hebt shirt al, je hebt van de trap is al het vlierbedekking aan. Als je deze kunt opdoeken. Ja, die kist opdoeken, maar mama net. Jij wel net. Teken daar zit een gat bij de trap. Nou, hier hebben we dus alle vlierkleding eruit. Nou, dit is dus al hier omkamer, al hier vochtigheden. En het probleem is, we hier nog altijd in de winter onder stroom. En dan zit er een vochtvretter aan en een kacheltje. En dan weer er niks los. Maar nu weer de kabel tussen de wal en skipkamer en heel vaak heen weg in en die weer stikken in. Dus je had de hele winter en juist had er net onder stroom zitten. En dan krijg je dit. Dus dit bedraai je al je skimmakken. Ik hoop dat je nee bekleding op, nee vlierkleding, nee bekleding op de kersens, nee gedienden, nee matrassen. Wat wie er nog meer? Nee, koelkastje. Maar dat is gewoon iets omdat we het graag willen. Dit zijn ook kastjes gewoon. En er komt er een vaste koelkast in. Dus dat is wel heel mooi. Dus ja, dat is dan weer een extra luxe. Gaan we eens even die hier letten, schat. Dan neem je hem direct hier neer. Ik ga weer naar beneden. Nou, deze kasten zijn wel vrij goed gelukkig. Dus die kan bestaan blijven. Die zijn nog helemaal mooi. Maar deze matrassen die nou hier omkomen. Met nee matrassen in. Dus ja, dat is wel heel spietig, jongens. Dus ja. Aan een skip die het helemaal als naai is. Ja, leven. Is dat dus een wc? Ja, doe ze een wc, of stil zitten. Ja, die mag gewoon alleen nog even scannen. Dat is gewoon al je plastic. Dat kan met mijn Beb en tante Ilse wel poetsen. Dat valt daar gelukkig. Nou, zullen we uitbrengen helpen, denk ik? Ja. Dan varen we even weer om naar de Orenhaven. En dan kunnen we mooi met de hele drukspuiter omheen en kunnen we er bed bij. Dat is hier net zo handig. Dus ja, en dan naar je stoel, boven heks, steek je stoel erop je heil. Wie kan nergens zitten nou? Kom maar naar je stoel in. Nou ja, het is even op zijn minst, maar dan gaan we aan wel weer een hele mooie boord. Dus we gaan op naar de Orenhaven. Zie je, de stoeltjes lekker, die zijn echt helemaal verskimmelen en raar. Dus kom maar naar je stoeltjes op. Ja, gelukkig is het mooi waar, we gaan gewoon van genieten. Nou, daar gaan we. Even draaien. Wil je maar zitten? Mijn kom binnen zitten. Kom je maar op. Nou, daar gaan we. Varen over de... Maar nog een goed uurvestje kwijt. Bootje varen op de zee. De wind en hegen waren wij binnen net bang. En als de piraten komen, dan verstap je wij ons buurt. Wij hadden ze in de gaten, na je lekker uitsliep het. Wat is al dit bootje? Oh, het is wel een lekker bootje varen, Jel. Zo zit ik al hier meestal op een camping heel dag. Al hier in de caravan. Echt lekker. Lekker camping vieren. Camping vieren, vakantie vieren. Camping vieren. Vakantie vieren op de camping. Hallo. Altijd wel leuk hier aan de water. Waar varen we heen, jullie? Maar er gebeurt nog wel wat, hè, Stuart? Nee, je skipper hebben. Ildomare de piraat. En daar ben we, te plak. Zal ik de motors uitdraaien? Nee. Ja, kom maar naar binnen, maar je de motors uitdraaien. Kom maar naar binnen. Stap, eerst op stapknop. Stop en dan omdraaien, ja. Ja. Kun je toch wel even helpen, dat kun je toch wel even doen. Ja, ga maar naar de stuurkant, hè. Even share. Maar je op die rode stapknop drukken, kun je erbij? Dus wat. Stappen. Drukken, verder indrukken. Ja, en dan de sleutel omdraaien. Nee, die sleutel van je heen draaien, de andere kant op. Ja, doe met de oren en dan is het niet, denk ik. Zo, alles uit. Nou, kun je ze maar poetsen en weer een hemel en een beklaaien en alles. Oh, maar even er net maar uit. Oh, chips, not good. In de boot. Doe, ik denk er misschien vingertjes er net tussen krijgen, Scott.
Ja, dat al zeer. Wat zie je tussen komen. Zo, altijd aan de boetenkant. Dan gaan we maar even een lekker broodje halen, denk ik. Ja, nou, dat was er niet wat. Even wat. Nou jongens, de boord is te plak. Ik heb van het weekend poetsen. We zullen eerst even om een broodje, want we hebben wel zin in wat. Nog in eten. Nou, ze varen op het water en ze ben we hier bij het waterstuntje. Wat was de waan? Kom maar. Op een schommel? Best. Ja. Stek nog wat oors dan, Hilda? Of stek op een kabelbaan of op een boot? Op de kabelbaan. Ja, zullen we dat nou doen? Klim er maar op. Hij haalt het ding op. Lukt het? Ja. Oh. En wat liefde haar. Loopt er even wat stroef. Hier even een keer zout zetten. Ja, zo, hier ik heb het. Tja, daar is hij dan. Klim er maar op, mevrouw. Ik kom bij een Billy. Het jonkie komt direct zelf. Ja, met mijn hand beet. Fotjes zoeken. Zo. Ja, Kibbe? Beste. Oei. Hoe ver is daar, hè? Het kopje. 1, 2. Oeh. Dat haast toe. Top idee. Stoer, hè? Nou, gaan we echt wat eten. We moeten zien wat. Oh. Ja, hebben ze. Kom. Nou jongens, en Sarensen die zomer heel oors. We hebben van de morgen even de beestjes dienen. Met de skelter. Hampie weer mij. En toen vroeg ze uit over de boot varen. Nou, en we hebben echt genoten, want het is gewoon heerlijk waar. Nou, de boot had wat leefde nodig, zat je hem zeggen, maar dat hindert niks. Je wordt anders weer prachtig mooi en dan kunnen we er weer helemaal van genieten met z'n allen. Dus ja, iedereen had nog mooi in boven. We zullen een hapje eten en dan joken we weg. Bij zo'n season, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chill te downloaden van die tablet als telefoon. En nee, het zit zo. Hey hoi.